Dezelfde opstelling deze week. Siebe van Heusden en ikzelf, Mathis Dumery in de studio. En Steven de Voer en Christophe Luberlo vallen opnieuw in met analyses. Welkom bij FC Limburg WK. Dag Siebe, goedemorgen. Goedemorgen, Mathis. Waar heb jij gisteren de wedstrijd van de Rode Duivels gekeken? Wij hadden gisteren met onze zaalvoetbalploeg onze kampioenenviering. We zijn kampioen geworden dit seizoen. Proficiat. Dank u. De futsalbeurs, voilà, dat is dan bij deze genamedropt. Heb je nu een bak bier verdiend? Ja, het waren 2 vaten dat we hadden aangekocht. Of die op zijn geraakt, dat ga ik in het midden laten. Maar het was een klassieke bokken en stokken namiddag/avond. Heerlijk, heerlijk. Dus je hebt de wedstrijd dan maar met een half oog gezien? Nee, met wel 2 volledige ogen. Oké, je hebt hem dubbel gezien misschien. Voilà. Ik zelf heb opnieuw op de Oude Markt gekeken, maar ik had het omgekeerde van vorige week. Vorige week wou ik 0-0 drinken en ik kreeg plots toch alleen maar een meter bier voor Je hebt mijn wel een 0-0 gekregen natuurlijk. Ik heb zeker een 0-0 gekregen deze week, absoluut. Maar ook deze week dacht ik maak mezelf geen blaasjeswijs en ik bestel een pintje. Maar tot 2 keer toe kreeg ik geen pintje. De eerste keer dat ik een pintje bestelde, kreeg ik een cola. En de tweede keer kreeg ik een water. Ik weet niet wat de ober tegen mij had, maar het is, daardoor zit ik hier wel een pak frisser. Dat moet ik dan natuurlijk, na je beschuldigingen van vorige week kan ik wel begrijpen dat die obers zoiets hebben van nu gaan we eens hebben liggen. Ja, het was een ander café. Het was een ander café. Zo slim ben ik dan wel als ik hier over een café praat. Goed, tot zover het plezier, want we moeten het over de wedstrijd van de Rode Duivels hebben. 0-0. Ja, dat is om te rotten eigenlijk. Hè. Het is niet wat we hadden verwacht. Ik denk dat we allemaal een beetje zo'n statement hadden verwacht à la Nederland of Spanje, na die toch wel teleurstellende 1-1 ook tegen Egypte. En dan krijg je dit. En dan mag je eigenlijk nog blij zijn dat je niet verliest. Dat is niet om positief van te worden, zal ik het zo zeggen. Tegen Iran ook, een land dat in tegenstelling tot de Rode Duivels heel vaak al heeft moeten reizen dit toernooi. Constant eigenlijk gepest wordt door de organisatie niet, maar door het land. Ja, en dan... Ik snap, zij hebben natuurlijk heel veel vuur in het spel, maar we zijn een voetballend betere ploeg. En we hebben meer rust gehad, beter kunnen voorbereiden. Ik voelde ook al heel snel van, het gaat toch moeilijker worden dan we op voorhand misschien hadden gedacht. Omdat er niet direct gescoord werd. En ja, ze stonden ook wel met een dubbele gordel ons op te wachten. En dat is ook hun goed recht. Maar als ze er dan uitkwamen, kwamen we ook wel heel goed weg. Zeker. Onze huisanalist Steven de Voer, die heeft eigenlijk de wedstrijd op een dikke minuut mooi samengevat. Ja, we kunnen weer geen analyse maken over met een overwinning voor de Belgen. Ik denk de eerste verrassing na het uitvallen van Doku is toch de basisplaats van Lukaku. Dat betekent toch wel dat de druk vrij hoog is. Garcia zei het al juist voor de wedstrijd, dat hij hem liever op de bank had laten starten, maar dat hij toch met het uitvallen van Doku voor Lukaku had gekozen. En omdat de Ketelaar blijkbaar niet 100% fit was. Begin je met goede intenties. Maar de enige manier waarop Iran gevaarlijk kon zijn, was op stilstaande fases. En daar zijn dan wel een paar fases waarin je niet geconcentreerd bent, waardoor dat je kansen weggeeft en dan eigenlijk ook geluk hebt dat die goal wordt afgekeurd. Krijgen een paar kleine kansjes. Tweede helft eigenlijk heel goed gestart. We creëren momentum van een tiental 15 minuten. Met een grote kans van de Kuiper. Een bal die eigenlijk altijd binnen moet. En dan probeer je nog extra momentum te creëren met de inbreng van onder andere Van Aken. Maar dan slaat een beetje later het noodlot toe door de rode kaart van Ngoy. Die in een fractie van een seconde beslist om zijn foutje proberen recht te trekken. Gaat dan het truitje hangen. En krijgt daar natuurlijk terecht de rode kaart. Daarna was het even moeilijk. Maar ik denk als je dan toch zo dominant bent, moet je dat toch proberen te houden. En dan vind ik het ergens jammer dat je dan een verdediger moet inbrengen. Want zelfs daarna kan je nog kansen creëren met onder andere de Kuiper en Luke Bacchio. Al bij al toch een ontgoocheling vandaag. Je had kunnen winnen, maar je had zeker ook en vast kunnen verliezen. Maar goed, we weten nu wat we moeten doen en dat is absoluut winnen tegen Nieuw-Zeeland.
Hij zei het in het begin, de verrassende basisplaats voor Lukaku. Hij startte, maar te vroeg misschien? Nu, ja, achteraf is het altijd makkelijk praten, maar ik heb de indruk van wel. Ik zelf, als ik bondscoach was, en dat zijn we tenslotte allemaal tijdens het WK, we zijn met 11 miljoen bondscoaches, maar ik had hem niet laten starten, ik had hem ingebracht aan de rust. Een beetje eigenlijk zoals tegen Egypte, wel iets vroeger ingebracht dan, om eigenlijk extra power van voren te hebben. Ja, de Ketelaar en Doku vallen weg. En dan denkt Garcia, ja, tegen zijn zin ga ik Lukaku brengen. Dan vraag ik me af, waarom niet Fernandes Pardo zetten? Want je neemt hem mee als profiel die zowel op de flank als in de spits kan. Je zet hem dan ook in de spits. Ja, en afhankelijk van hoe iedereen in de wedstrijd zit, had je ook nog tijdens de rust kunnen zeggen, ja, ik haal Salemakers eraf voor Lukaku en ik schuif Trossard naar rechts, Fernandes Pardo dan naar links. En dan zien we wel wat we kunnen doen van voor. En nu heb ik toch het gevoel dat het ook voor Lukaku niet een al te positieve wedstrijd is om te onthouden. Maar voor hetzelfde geld, volgende keer tegen Nieuw-Zeeland, hij gaat er gewoon 3 maken dan. Hè. Sowieso. We moeten positief blijven. Dat kan niet anders dan dat Lukaku er 3 maakt. Er waren nog wat wissels. De Kuiper startte in de basis. Ik vond wel dat hij toonde dat hij gewoon thuis hoort op onze linksachter. Aanvallend bracht hij een pak meer dan Kastanje. Maar hij moest wel scoren. Hè. Altijd. Hij moet altijd scoren. Nu, daar stond, net zoals we ook bij heel veel andere landen zien, een fenomenale doelman bij Iran in de goal. Ja, het is een beetje het WK aan het worden van de onbekende doelmannen die verrassen. Hè. En dan heb je, om te beginnen, Vozinha, de OG onbekende doelman die het deed bij Kaapverdië. Ondertussen minder onbekend, heb ik begrepen. Toch al miljoenen Instagram-volgers? Zeker, de laatste keer dat ik keek, 9 miljoen. En het zullen er ondertussen al wel weer meer zijn. Rome bij Curaçao pakte uit met de meeste reddingen. Dus hij pakte de meeste ballen. En dan nu bij Ranvant tegen ons, die ook een fantastische wedstrijd kipte. Iets onorthodoxer dan Courtois, die ook geweldig kipte, maar pure wilskracht. Ex-Antwerpen ook, trouwens. Ja, dus voor de Belgische kijker niet zo onbekend. Nee. Maar ja, Courtois, die moeten we misschien ook wel vermelden, want we weten dat het mogelijk zijn laatste WK gaat zijn, of naar alle waarschijnlijkheid zijn laatste WK gaat zijn, dat hij wil stoppen bij de Duivels. Ik zou hem nog zo lang als we kunnen koesteren, want die heeft ons gisteren wel ook recht gehouden. Die heeft ons een punt geschonken. De enige eigenlijk van de grote namen die op de afspraak was gisteren, zou ik durven zeggen. Inderdaad, de sleutelspelers waren niet echt op de afspraak en dat had volgens mij Christophe ook gezegd. Dag Mathis en Siebe, ik sta nu op de luchthaven van L.A. enkele uren na het toch wel desastreuze gelijkspel van de Belgen tegen Iran. Hoe is dat precies gekomen? Wel, in eerste instantie omdat ze zelf te veel kansen misten. En ook wel omdat de cruciale spelers, de sleutelspelers zeg maar, dat die toch niet bij de les waren. Ik denk dan in eerste instantie aan Lukaku, die verrassend aan de match begon. Kan daar wel inkomen, omdat de Ketelaar niet helemaal fit was. Maar Lukaku zat echt niet goed in de match. Er wordt dan gezegd, ja, als hij niet helemaal fit is, moet hij ook niet spelen. Wel, Lukaku heeft dit soort matchen ook al gespeeld als hij wel helemaal fit was. Dat hij eigenlijk niet in de match zat. Dus ja, ik vond de beslissing om hem te laten starten niet zo heel slecht. Maar te veel andere sleutelspelers ook, zoals bijvoorbeeld De Bruyne, zoals Meunier, ja, die bleven toch onder hun niveau. En dan merkte je dat Doku enorm gemist werd. Nu, Trossard deed het wel goed op zijn linkerkant. Eigenlijk was hij de beste rode duivel, vond ik, samen met Thibaut Courtois natuurlijk. Want als er één sleutelspeler was die er wel stond, dan Thibaut Courtois. Vooral die redding in de eerste helft. Ik denk na een kwartiertje zoiets. Hoe snel hij toen tegen de grond was, terwijl hij toch 2 meter groot is. Onwaarschijnlijk. Dus ja, hij zegt dat hij waarschijnlijk gaat stoppen na dit WK. België zal hem zeker en vast missen. Christophe benoemt het ook dat we Thibaut Courtois enorm gaan missen als hij stopt. En dat is zeker geen understatement. Maar hij zegt ook dat Romelu Lukaku dit soort matchen ook al speelde als hij topfit is. Dat is wel heel streng. Dat vind ik ook. Nu, ik zeg niet dat hij ongelijk heeft, maar het is ook wel vaak zo dat Lukaku, ook als hij minder in de wedstrijd zit, dat hij alsnog toch beslissend kan zijn. Er toch eentje binnenlegt. Voilà, inderdaad. En ik denk dat we met Lukaku nog altijd een van de beste spitsen van Europa, misschien zelfs ter wereld hebben, als hij in topvorm is, voor alle duidelijkheid. Dus Lukaku moet wel gewoon opnieuw starten tegen Nieuw-Zeeland. We hebben gezien dat hij heeft 70 minuten gespeeld ongeveer. Ja, nog langer dan gedacht. Dus laat hij maar starten. Het sleutelmoment in deze wedstrijd was natuurlijk de rode kaart van Ngoy. Ik vind het eigenlijk goed dat hij die rode kaart pakt. Oké, hij maakt een stevige blunder door
die slechte terugspeelbas. Elke match heeft hij wel zijn blundertje, precies. En nu hij trekt aan de noodrem, maar anders was het volgens mij 0-1. En of die 0-1 te boven waren gekomen, dat betwijfel ik. Nee, en ik vind ook, hij speelde een heel solide wedstrijd opnieuw. Ik vond hem onze beste verdediger. Dus dat maakt het extra jammer. Ook omdat we die gaan missen tegen Nieuw-Zeeland natuurlijk. Nu, dat mag eigenlijk geen probleem zijn. Hè. Tegen Nieuw-Zeeland zou je al je verdedigers mogen missen en met de B-verdediging nog moeten winnen. Maar... In principe wel, maar dat zeiden we ook over Iran natuurlijk. Ja, inderdaad. En Wood in de spits is toch... Het is ook geen krabber, hè? Nee, inderdaad. Het is, we gaan het zien, die wedstrijd. Ja, er gaat enorm veel druk op de ketel zijn. Ik ben ook wel benieuwd wat dat gaat doen met de ploeg. Of we daarmee gaan kunnen omgaan. Nu, we moeten daarmee kunnen omgaan, laat dat wel duidelijk zijn. Maar ik ben benieuwd of we dat gaan merken in het spel. Ik zeker ook. Nu, over die rode kaart had Christophe natuurlijk ook nog iets te vertellen. Ja, de pineut van de avond was natuurlijk Nathan Ngoy met die rode kaart in een reflex. Ja, begaat hij die overtreding? Hij wil de bal terugspelen op Thibaut Courtois, maar raakt die eerst met zijn rechter. En ja, dan ziet het er echt knullig uit hoe hij die niet goed raakt met zijn linker. Nu, Nathan Ngoy, de pineut van de avond, maar hij was lang niet de enige. Meer zelfs. Tot dat moment zat hij eigenlijk goed in de match, vond ik. Hij was scherp, veel scherper dan andere Rode Duivels. Een gebrek aan intensiteit, we haalden het eerder al aan. Het was er tegen Iran toch ook wel voor een stuk. En niet zo bij Nathan Ngoy. Die nam zijn verantwoordelijkheid, verdedigde scherp, dreef goed in aan de bal. Waardoor dat de middenvelder van Iran dan een keuze moest maken. En hij zorgde met enkele crosses toch voor wat ruimte op de flank. Alleen jammer natuurlijk van die rode kaart die toch wel bepalend was. We zullen nooit weten of de Rode Duivels met 11 het wel gehaald hadden tegen Iran. Ik vroeg aan Kevin De Bruyne wat hij dacht. Ja, hij zei, we gaan daar niet over speculeren en gewoon zorgen dat we tegen Nieuw-Zeeland winnen. Ja, dat zal wel moeten nu. Dus de rode kaart vergeten. Ngoy is geschorst. Volgende match tegen Nieuw-Zeeland. Daar moet Garcia dus alweer een oplossing vinden. En hopen vooral ook dat Doku, dat hij toch wel fit geraakt voor die cruciale match. Garcia moet alweer een oplossing vinden. Wat zal de oplossing moeten zijn in de verdediging? Ik denk dat hij gewoon gaat kiezen voor Theat. Ja. Dat hij die gaat laten spelen tegen Nieuw-Zeeland. De logische vervanger. Met de bestuur van de Bas nog. Ja, ik denk het wel. Over rode kaarten gesproken, moest Jahan Baksh niet ook rood krijgen voor die trap op Trossard, waarmee hij zijn kous in tweeën splijt? Je vertelt het heel sappig, moet ik zeggen. Ik heb een voorgevoel wat jouw mening is. Ik vind van wel. Zo met de stuts op de kuit gaan staan. Ik ga me erbij aansluiten, maar dan had er ook een Argentijnse speler rood moeten krijgen, denk ik. Lionel Messi. Inderdaad. En ik ben toch blij dat hij geen rood heeft gekregen en gewoon een hat-trick heeft gescoord. Ja, oké, maar ja. Dat is dan ook weer voetbal, hè. Je ziet het toch maar hoe je het wil zien, hè. Inderdaad. En hoe wij het willen zien is ook vaak Hans van Aken in de ploeg. Dat hebben we geschreven. We waren niet de enige. Er waren veel roepers die Van Aken in de ploeg riepen. En, Hij heeft zelfs een mailtje gekregen van Christophe Van Aken. Een prachtige mail in onze krant. En in onze app natuurlijk. In onze zusterkrant, het Nieuwsblad, schreven ze dat hij niet heeft gedaan wat de roepers van hem verwacht hadden. Ik snap wat ze willen bedoelen, maar ik denk dat het oneerlijk zou zijn naar Van Aken toe om nu te beoordelen op die invalbeurt. Hij heeft ook met 10 gespeeld tegen 11. Inderdaad, Van Aken komt erop en 9 minuten later pakt Ngoy rood. En ik denk die 9 minuten waren bijna de beste 9 minuten van de wedstrijd van de Rode Duivels. Hadden ze heel veel kansen. Het was het moment dat je eigenlijk voelde, er komt een goal en dan kwam die rode kaart. Dan was het ook zo'n klote moment om die rode kaart te krijgen. Maar je kan daar Van Aken dan niet op afrekenen, want met 10 was het weer een heel andere wedstrijd. Voor mij moet Van Aken altijd starten tegen Nieuw-Zeeland. Dat is geen twijfel over mogelijk. Na deze wedstrijd gezien te hebben, ga je opnieuw met Tielemans en Raskai spelen. Dat lijkt me van het goede te veel. Zeker als je moet winnen, moet scoren. Geef Hans Van Aken gewoon een kans. Ja, deze wedstrijd heeft toch duidelijk gemaakt dat 2 verdedigende middenvelders tegen een dubbele verdedigende gordel gewoon geen effect hebben. Dat heeft geen nut. Nee, absoluut. Daarom, ik hoop dat Garcia dat ook ziet. En gewoon Van Aken die kans geeft die hij ook verdient, vind ik. Ja, absoluut. Om het met de woorden van Raja Nainggolan te zeggen, als hij de ballen heeft, dan zet hij gewoon Van Aken. Voilà, hoop dat hij ze heeft. Doku dan nog, die toch niet onbesproken is dit WK. Vorige week een beetje een afwezige prestatie. Deze wedstrijd volledig afwezig, wegens een luchtwegeninfectie. Ja, voor het toernooi was het de man. En nu wacht ik toch een beetje op een
referentiematch, om het zo te zeggen. Een wedstrijd waarin hij zegt, kijk, ik ben wel degelijk de man die het hier gaat moeten doen voor de Rode Duivels. Maar dan vraag ik me af, gaat dat wel lukken na zo ziek te zijn? Ja, ik vrees er eigenlijk een beetje voor. Nu, ik vind die luchtweginfectie, ik vind dat dan ook een beetje gek te noemen dat hij heeft gespeeld tegen Egypte. Ja, toen was hij genezen en dan nu hervallen. Door de airco's, zou dat dan zijn? Ja, maar dat moet toch ook blijken uit parameters op training dat hij dan toch nog niet helemaal topfit is of 100% is. Zou ik dan denken met alle meetinstrumenten die tegenwoordig ter beschikking zijn van medische staf en staf. Ja, zeker. Nu, ik ben heel benieuwd. Geraakt hij fit tegen Nieuw-Zeeland? Nee, ja, je zegt van, hoe gaat dat lukken na ziekte? Dat is een terechte goede vraag, want ik kan me voorstellen dat dat niet meteen al volledig uit je lijf is en dat je daar nog wel hinder van gaat ondervinden. Dus ik ben benieuwd dan hoe hij zich zal presenteren tegen Nieuw-Zeeland. Hij heeft veel aan zijn hoofd, het WK. Absoluut. En ook nog die bevalling die eraan komt. Ja, en dan De heisa daarop. ja, de onnodige heisa, vooral de zijn beslissing en respecteer die gewoon, punt. Ja, maar we hebben hem wel nodig. We hebben hem nodig, maar ik blijf erbij. Als het zijn beslissing is om dat te doen, dan siert hem dat heel hard als mens, als papa, als echtgenoot. Dus laat hem gewoon die beslissing maken, hoe hij dat wilt invullen. En voor de rest hebben wij er eigenlijk weinig aan te zeggen, vind ik. En we moeten misschien ook eerst nog die kwartfinale halen voor we klagen dat Inderdaad, het probleem lost zich een beetje zelf op, hè. Want ja, gaan we die halen? Hoeveel vertrouwen hebben we daar nog in? Ja, Een pak minder, hè. Ik moet zeggen, ik was zeer optimistisch nog na Egypte, maar mijn optimisme is bijna volledig weggeëpt. Ja, ik maakte me al zorgen voor jouw kleerkast, omdat ik had verwacht dat jij een race een truitje had van de Rode Duivels, maar met nog 1 extra truitje heb je misschien genoeg. Ja, Dan heb je elke aflevering een ander kunnen aandoen, dus met 1 extra heb je misschien genoeg. nu, ik moet zeggen, ik heb dit truitje nu in een opwelling gekocht. Maar ik ga niet elke aflevering een nieuw truitje kopen, want dan gaat de bankrekening snel leeg Het zijn. was een paniekaankoop. Het was geen paniekaankoop. Ik was langs geweest in Tripletta. Niet gesponsord trouwens, hier in Hasselt. En ik zag dit truitje hangen en ik was op slag verliefd. Ik heb er een week over gedacht om het te kopen en dan na een week teruggekeerd naar die winkel en gezien het hangt er nog, ik koop het. Het is ook een mooi truitje. Dankjewel, dankjewel. Nu, we waren al een beetje voorzichtig aan het vooruitblikken en dat heeft ook Christophe gedaan. De Belgen hebben het zichzelf nu wel heel moeilijk gemaakt natuurlijk. De groepszege die lijkt verloren. Egypte kwam achter tegen Nieuw-Zeeland. Maar Egypte zette de scheve situatie wel recht. Daar stonden de sleutelspelers er wel, zoals Salah, zoals Trezeguet, die de belangrijke goals maakten na die 0-1 achterstand. Ja, de Belgen die moeten nu winnen tegen Nieuw-Zeeland om toch nog normaal gezien tweede te eindigen. In dat geval dan moeten ze in de volgende ronde naar Dallas. Dus het voordeel van in Seattle te blijven en daar een 16e finale en een 8e finale te spelen, dat gaat weg zijn waarschijnlijk. En dus moeten de Belgen aan het reizen. Een nadeel anderzijds, ja, als je na 2 gelijke spelen, je hebt zelf nog niet gescoord, want tegen Egypte was er een ongoal. Als je dan doorstoot naar de volgende ronde, dan mag je echt niet mopperen. En moet je dan gewoon reizen of niet, zware tegenstander of niet, moet je gewoon er helemaal voor gaan. Ja, de groepswinst is inderdaad hoogstwaarschijnlijk weg. Ja, en dan mocht je eigenlijk nog blij zijn dat je tweede zou kunnen worden, want als je tweede wordt, kom je uit tegen Paraguay of Australië. Dus dat is nog wel een haalbare kaart. Denk ik dan. Dat denken we over alle tegenstanders tot nu toe. En we hebben nog niet gewonnen, maar... Dat is zeer terecht dat je dat zegt. Maar Paraguay of Australië, daar moeten we nu ook niet over zeveren. Als we die tegenkomen in de knock-outfase, dan moeten we daar altijd van winnen. We mogen niet uitgeschakeld worden tegen Paraguay of Australië. Absoluut niet. Ja, maar kijk naar Turkije, dat was toch een beetje een outsider voor het toernooi? Of is dat overdreven, Turkije een outsider noemen voor het toernooi? Zeker, waar het WK is van de onbekende doelmannen, is het zeker niet het WK van de Dark Horses. Turkije is al uitgeschakeld na 2 wedstrijden. Ecuador bijt een tandenstuk op Curaçao, terwijl dat Ecuador had ik ook heel hoog zitten. En nu België, ja, ook 2 gelijk spelen. Het is niet het WK van de Dark Horses. Nee, maar gelukkig wel van onze Limburgers of ex-Limburgse spelers. Zeker en vast, want het is wel al even geleden, maar Munoz heeft gescoord en dat was een lekkere goal. Vooral de assist. Oh. De assist was echt prachtig. En niet alleen de ex-Limburgers of Genkies en Canaries,
doen het goed. Ook een huidige Genki, Ito, scoort gewoon tegen Tunesië. Ja, mooi. En ook Kamada, ex-Canari, scoort opnieuw. Die zit al aan 2 doelpunten. En Gotto is ingevallen. Nu, ik moet eerlijk toegeven, ik heb die 6 minuten van Gotto, die dan, wat zal het geweest zijn, iets voor 8 's morgens, die heb ik niet gezien zondagochtend. Ik heb ze ook niet gezien en het was ook tegen Tunesië natuurlijk. Hè. En dan, Tunesië hebben we nu al genoeg gezien. Die stellen niets voor. Nee, inderdaad. Nog over ex-Genkies. Joris Kayembe bij Congo heeft tegen Cristiano Ronaldo gespeeld. En dat is veel mensen niet ontgaan. Hè? Nee, waaronder iShowSpeed, de streamer. Mega bekend over de hele wereld eigenlijk. En hij stond er met Celine Dept, die dan ook nog vlak daarvoor, voordat Portugal vertrok naar het WK, Ronaldo heeft ontmoet. En Kayembe heeft zijn truitje aan Speed gegeven. En Speed kon niet geloven dat de verdediger was die tegenover Ronaldo had gestaan. Ja, Celine moest het hem even zeggen ook. Hè. This guy played against Ronaldo. Really, really? Ja. De typische stijl van iShowSpeed. Het was wel een leuk moment om te zien. Ja, zeker voor iedereen een aanrader om even dat videootje op te zoeken. Dan wil ik nog de scheidsrechters een pluim toewerpen, want we hebben al over veel kunnen discussiëren dit WK, maar niet echt over de scheidsrechterlijke beslissingen. Ik zou enkel zeggen, de penaltyfase van Mbappé tegen Senegal, die moest gewoon altijd een strafschop krijgen. Misschien de rode kaart voor Messi. Ook. Maar voor de rest eigenlijk heel goede arbitrage. Nooit echt... het is eigenlijk een aangename verfrissing ten opzichte van de competitie. Ja, Eender welke competitie, hè. ik zou zeggen, houd vasthouden dat het zo blijft. Ja, en dat we ook dat kunnen doortrekken tot de Jupiler Pro League. Maar daar vrees ik wel voor. Ja, niet te veel willen in één keer. We mogen al blij zijn als we gewoon doorstoten met België. Dat is nu het eerste en het enige wat ik op dit moment wil op voetbalvlak. Oké, goed. Maar wat ik wel dan toch zeker zou willen doortrekken naar de competitie is die anti-tijdrekregels. Want er zit heerlijk veel tempo in het spel. Er is niet, je hoeft niet te wachten op spelers die urenlang op de grond liggen. Nee, inderdaad. Dat is wel echt een positieve en aangename verandering. Positief en aangenaam. Laat ons hopen dat de wedstrijd van de Rode Duivels tegen Nieuw-Zeeland dat ook nog eens wordt. Heb je een pronostiekje? Ik ga voorzichtig spelen en ik ga 2-1 voor België zeggen. Oké, ondanks het pessimisme van deze aflevering ga ik toch voor 3-0. Want ik hoop op nog eens eindelijk een beetje aanvallende weelde, een beetje schwung in dat spel. Ja, we moeten gewoon nog eens swingen. Ja, je doet nu privé wat je wilt natuurlijk, maar laten we hopen inderdaad dat België nog eens het België van weleer kan zijn. We gaan het daarbij houden, denk ik. Dat zal het beste zijn. Dankjewel, Siebe, voor het aangename gesprek opnieuw in de studio. Dankjewel ook Christophe en Steven voor jullie analyses van op locatie. En tot volgende week maandag.